McCain! Commissaris? Tot nu toe heb je ons al een dure sportwagen, een gevangenisbus en een truck met dure spullen gekost. Ben ik nog iets vergeten? De Bel Pepper smaragd? Wat? Dat ding is honderdduizenden noppen waard. We gaan nog eens bankroet door jou. Waar was dat goed voor? Om te infiltreren in Vinnie Pappalardo's bende. Chen werkte voor hem. Jij zit nu in Pappalardo's bende? We proberen hem al jaren te pakken te krijgen. Dus dan heb je Chen niet meer nodig. Oké, dan heb ik een klus voor je. Ik wil dat je fotografisch bewijs verzamelt tegen Chan's belangrijkste bendeleden. Dan kunnen we die arresteren en hopelijk vertelt een van hen ons dan iets wat we tegen Chen kunnen gebruiken. Ik ga wel een camera kopen. Je hebt ons al genoeg gekost. Gebruik de camera op je zakcomputer maar. En als je niet weet hoe het werkt, wil agent Phillips het je vast wel uitleggen. Hey Ellie, volgens de baas kun jij me helpen met de camera van mijn zakcomputer. Ik wist niet eens dat die erop zat. Dat is vreemd. Ik zal hem voor je nakijken. Ah, ik zie het probleem al. Je software is verouderd. Ik zal hem even updaten. En klaar. Ik heb zelfs een paar nieuwe ringtones voor je geïnstalleerd. Hoor je? Bedankt. Ik moet bewijs verzamelen tegen de belangrijkste leden van Chan's bende. Eitje. Zoek een positie van waar je ze kunt bespieden en volg dan de instructies van de camera. Een kind kan de was doen. Ellie, ik krijg alleen maar foto's van mijn gezicht en niet die van de verdachte. Maar Frank niet. Sorry, ik had je niet gezien. Voordat ik op pad ga om foto's te maken, moet ik weten wat iedereen van plan is. Als ik ga posten bij de Noodle Bar tegenover Chan's sloperij, kom ik tijdens hun lunch misschien wel wat te weten. Ik moet maar eens gaan. Mooi, ze zijn inderdaad allemaal hier. Oké, mannen, het is weer zover. We moeten iedereen betalen die auto's voor ons heeft gestolen, dus luister goed. Ping, jij gaat Elmer ontmoeten op het balkon van de apotheek. Lee, Patrick wacht op je in de steeg naast Chan's loperij. En Feng, jij moet naar het limobedrijf om een zeldzame auto in ontvangst te nemen van Chris. En denk eraan, mondjes dicht. Iemand nog vragen? Nee? Mooi zo. Aan de slag, jongens. Volgens mij zouden we veel meer winst maken als we die auto's zelf stelen. Bewijs van 3 verschillende misdaden op 3 verschillende plaatsen. Hoe kan ik in hemelsnaam fotografisch bewijs van al die misdaden maken? Wacht eens. Wat als ik vanuit de hemel zou kunnen fotograferen? Als ik boven op de pagode in het park kan komen, kan ik al die ontmoetingsplekken in de gaten houden.
Eens zien of Ping al bij de apotheek is. En dat was de eerste foto. Wat staat hier er mooi slecht op. Nu valt niet meer te ontkennen dat jij wat met deze diefstal te maken hebt, Ping. De volgende foto wordt Lee in de steeg. Op heterdaad betrapt, Lee. Deug niet. Nu nog een foto van Feng die gestolen auto in ontvangst neemt en ik ben klaar. Ah, verdikkie, dat is Feng, maar de auto staat er niet goed op. Ik moet dichterbij zien te komen. Dat is duidelijk de gestolen auto. Hela, wat doe jij daar? McCain, Commissaris? ik ben de foto's aan het bekijken die je net hebt geüpload. Ik denk niet dat iemand je als trouwfotograaf zou inhuren. Maar als bewijsmateriaal volstaan ze net. Dat was bijna een compliment. Hoe dan ook, er zijn undercoveragenten onderweg om de bendeleden te arresteren die je hebt gefotografeerd. Dus als Chen belt, weet jij van niks. Ik wil niet dat hij gewaarschuwd wordt voordat een van zijn bendeleden tegen hem heeft getuigd. Begrepen, baas. Chauffeur, Ik weet van niks. maakt niets uit. Bijna al mijn mensen zijn leeghoofden. Maar jij niet! Jou vind ik erg aardig! Wacht, dat ging niet helemaal goed. Kan ik iets voor je doen? Ja, ik heb een klus voor je. Haasje naar de werf in Crescent Park. Nu! Nog altijd even beleefd. Let op de weg, Chase. Hey!
geval. Ben je er al? Ja. Eigenlijk is dit een klus voor Feng. Maar die kan ik nergens vinden. Net als Lee en Fu en Ping. Misschien zijn ze allemaal koffie halen. Beweer jij soms dat mijn koffie niet lekker is? Nee! Er is iets aan de hand. En de enigen die ik nog over heb zijn jij... En dit stelletje algarken! Dus, omdat al mijn meest betrouwbare mensen verdwenen zijn... moet jij deze klus voor mij opknappen. Wat voor klus? Ik vertel jou later meer. Niemand mag hier iets van weten. Pak mijn boot uit de werf en ga naar Apollo-eiland. Nu onmiddellijk! Hoe is het ermee? Ellie, ik doe weer een klus voor Chen en volgens mij gaat het deze keer niet om een sportwagen. Ik ben onderweg naar Apollo-eiland. Wat zou Rex willen dat Chen daar voor hem steelt? Geen idee. Maar volgens mij is dit een aanwijzing, Ellie. Een dikke, vette aanwijzing. Ik neem contact op zodra ik meer weet. Ben je al op Apollo-eiland, chauffeur? Ja, baas. Goed. Wat je voor me moet stelen is... een maanwagentje. Wat? Waarom dacht je dan dat ik je naar Apollo-eiland stuurde? Voor ijs? Het zou wel fijn zijn geweest. Ga naar het ruimtevaartcentrum en steel een maanwagentje voor me! Ik heb een vermomming nodig om in het ruimtevaartcentrum te komen.